Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Some see, some star, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop. Tambribi nu schreef una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Vandaag donderdag 17 oktober en zoals wij eerder hebben geïnterviewd, de twee protestanten, de twee Surinaamse protestanten die dinsdag waren opgekomen, zijn vandaag weer bij de DNA. En kijkers, wij zullen dus dan weer interviewen om te kijken wat hun volgende stappen voor vandaag zullen zijn. Kijkers, wij brengen u de volgende gesprekken toe. Kijkers, en hier hebben wij mevrouw Aisha Neus en ook de heer Hellings. Zoals afgelopen dinsdag hadden wij deze twee ook geïnterviewd. En zeiden dat ze donderdag weer terug zouden komen. Dus we gaan nu ook even een gesprek houden om te kijken wat er nu uit de bus gekomen is. Mevrouw, gaat het met u? Alledje, gezond. Ja. Maar ja, we doen ons best om te overleven. Hè? Heeft u intussen gehoord wanneer de vergadering begint? Vandaag om 2 uur 's middags pas. Wat wel een beetje frappant is, want allemaal niet de vergadering is in de ochtend. Maar ja, we weten dat de DNA haar tijd neemt met alles, dus het is geen verrassing. Ja. En meneer Hellings, sinds hoe laat bent u hier? Of sinds hoe laat zijn jullie hier? Ik moet even een paar keer klassieke dus ja, we hadden niet echt een maar uiteindelijk is het zo kwart over 9. Ja. En tot nu toe nog geen aanhang? Nee, we hebben niet afgeroepen. Dus mensen zijn vrij. Dat stellen we wel principieel. Mensen zijn vrij. Ja. Dat ding, dus voor ons is het niet belangrijk om te kijken hoe mensen maar ik kan het niet maar voor ons is het belangrijk dat de mensen die er zijn, dat ze hun stem laten horen op basis van dat ze ervan overtuigd zijn dat ze het recht hebben om vreedzaam te betogen. Maar dat het ook te doen is om de manier waarop het laat gaan.
En bent u ook van plan dus tot 2 uur te blijven? Nee, verleden zijn we tot 2 uur gebleven. We hebben 8 uur gebleven. Vooraf nog eens 9, 11, 16, ja, maar het is belangrijk dat die samenleving zit. Weet je dat er nog steeds mensen zijn die slapen, maar dat er ook nog mensen zijn die het hart op de juiste plek hebben en die bereid zijn om strijd te leven. Dan staan we hier en dit. Ja. En we hebben dinsdag ook hier een gesprek gehad. Vandaag is donderdag, maar denkt u wel dat misschien een van de leiders naar buiten zullen komen om u te woord te staan? Nou, de vorige keer was dus mevrouw Ansari gekomen en uiteindelijk was meneer Sang gekomen en meneer Permessen was gekomen. Dus we hebben even kort met ze gesproken. Meestal is het wel zo dat als er volksvertegenwoordigers zijn, zij het voor hun politiek gewin of gewoon oprechte nieuwsgierigheid, dat er meestal wel mensen komen. Belly bijvoorbeeld was ook één in het verleden, hij is ook ziek, maar hij zou ook altijd zijn geweest, weet je. Dus ja, ik weet niet of er iemand naar buiten komt. We weten niet wie er überhaupt binnen is. Ik heb vernomen dat de voorzitter er wel is, maar we weten niet wie er nog allemaal is. Wat dat betreft, we laten ons niet daardoor leiden of afleiden. We zijn hier om ons ding te doen. Met of zonder te leren. En het blijft net zo dat u geen petitie zal indienen? Ja. No, we gaan geen petitie. Maar Wat we doen is een week op boord. We gaan geen petitie. En we weten ook wat het lot is van petities. Petities die zijn voorbestemd om in een lade te belaten en daarna nooit meer eruit te worden gehaald. Dus het is aan het volk om nog steeds een vinger aan de pols te houden. Nee, ik kan maar niet één succesvolle petitie noemen, niet één. Echt niet één. Dus het heeft geen zin. En ik hoop ook wat dat betreft dat Suriname wakker wordt, dat ze nooit meer petities gaan indienen, want het is zinloos. Het is zogenaamd een teken van gezag voor de leiding van het parlement of voor de leden van het parlement. Maar ze doen er niets mee. Dus waarvoor? oké. It's a waste of time. En als we kijken, laten we zeggen tot 11 uur, de aanhang wel wat groter wordt, zijn jullie wel van plan tot later te blijven? Oh, kijk, als stel bijvoorbeeld er is animo vanuit de samenleving en mensen voelen zich geroepen om ook hier te komen om hun gezicht te laten zien, om hun stem te laten horen, natuurlijk zullen we met ze blijven gaan. Als ze niet aan de lopen laten, dat niet. Maar als er geen animo is, dan gaan we het gewoon houden op de tweede. Yes. Oké. En tenslotte hopen we wel dat de regeerleiders of de machthebbers wel naar buiten komen om jullie te woord te staan en ook het volk van Suriname. Uiteraard, als ze naar buiten komen, het is ook goed doen, maar als ze niet naar buiten komen, dan is dat ook een signaal naar het volk toe van komen en denken. Om eerlijk te zijn, ik verwacht er niet veel van. Wij zijn beide in het verleden onderdeel geweest van onder andere Organic Movement. De president is toen ook niet naar buiten gekomen, de regeringsleiders hebben zich ook niet laten zien. De enige die toen naar buiten was gekomen toen we bij het kabinet VP hebben geprotesteerd, toen is hij naar buiten gekomen. Om een paar valse beloftes te maken die niet op waarheid berusten toen. Dus ik heb er geen hoge dunk van en ik verwacht het niet. Het hoeft ook niet. Het gaat om het parlement, want uiteindelijk is het parlement die de regering daarvan verantwoording moet doen. Dus uiteindelijk gaat de regering ook zeggen van ja, u heeft al uw klachten, maar u moet niet bij mij zijn, u moet bij DNA zijn. Want dat is waar, als het zo ver zou komen, een motie van wantrouwen ingediend moet worden tegen de zittende regering. Weet je, het volk kan druk uitoefenen, maar je moet druk uitoefenen op het juiste instituut en dat is het DNA. Dankjewel kijkers, u heeft het gehoord, dat was mevrouw Maïja Neus en ook de heer Hellings. Kijkers, zoals u heeft gehoord zijn ze hier tot 11:30, 2 uurtjes. Maar wij hopen dat ook de mensen die eigenlijk thuis zitten ook opkomen voor hun land, ook de hardwerkende mensen, dat u toch opkomt voor uw land. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat en ik dank u voor het kijken.